We sloegen onze ogen neer tijdens het verhoor. Onze ouders waren heksen. Wij droegen tekens op ons lichaam. We waren geneigd te vervallen in een waanzinnige en trillende razernij. We schreeuwden blasfemie en andere verfoeilijke dingen uit. We deden alsof we huilden, maar plengden geen of nauwelijks tranen. We droegen geen kruis aan onze rozenkrans. En als er toch een was, was ze gebroken. We werden verweten heksen te zijn en lieten dat verwijt onbeantwoord. We vroegen herdoopt te mogen worden. We beheersten de kunst van genezen en van magie. We beheersten de kunst om één te zijn met de elementen. Vuur. Water. Aarde. Lucht. Metaal. Beheersten de kunst van het vrouw zijn. Het geloven in moeder aarde. Het waarzeggen. Voorspellen. Het betoveren. Ze noemden ons heksen en we werden van het leven beroofd. Vergeef het hen, moeder aarde. Vergeef het hen gisteren. Vergeef het hen vandaag. En misschien ook morgen.